Vandaag was echt een hele leuke dag. We zijn naar de Millingenwaard geweest om te kijken naar het levend archief en Crop Wild Relatives. First we did a walk from the car park to here and we saw some of the nature, we talked with each other. En die wilde verwanten vanuit de wilde flora zijn natuurlijk schatkamers aan genetisch materiaal voor allerlei toepassingen die we vaak nu nog niet weten. En dit is precies het veld waar CGN natuurlijk extreem goed in is. Nou, wat ik echt super leuk vind is dat die hele diversiteit van CGN vandaag samen hier aanwezig is. En volgens mij is het een hele leuke club mensen.